Dag Lauralien, exclusief elk jaar terug voor jou, hè? Ja, ik vind dat ieder jaar toch wel een hele leuke belevenis. Ja, en iedereen is hier gewoon. En je moet hier echt zoeken om elkaar te vinden. Maar toch vind ik het gewoon superleuk. Als je ziet hoe populair je bent, iedereen wil met jou op een foto? Ja, ik sta daar eigenlijk niet bij stil, want uiteindelijk, iedereen wil wel een foto met iedereen. En ik denk dat dat ook de gewoonte is van de Nacht van Exclusief. Ga je hier volgend jaar zelf op podia staan of zo, ergens? Ik heb er echt geen flauw idee van, want ik denk dat de Nacht van Exclusief zijn vaste waarde heeft, zoals de Romeo's. En ja, dat is pure ambiance. En, zijn jouw goede vrienden, de Romeo's? Ja, dat zijn mijn vrienden. Hè, heb je daar een favorietje bij? Ja, gewoon Davy is mijn beste kameraad, omdat ik ken hem al bijna 17 jaar, denk ik. Ja, dat zijn zo vaste waarden hier. En ja, ik weet niet of de mensen een uur en een half iemand als Lauralien zouden willen horen. Dus ik weet het niet. Het zou natuurlijk wel heel leuk zijn. Hè. Beeld is nog een beetje mooier natuurlijk. Ja. Nee, maar ja, ik bedoel, ik vind het gewoon leuk om hier naartoe te komen. En ook al is dat niet om op te treden, het is gewoon een beetje ontspannend zijn. Nog twee vraagjes. Hoe gaat het met de carrière? Wat zijn de plannen? Met de carrière gaat het heel goed. Ondanks dat iedereen uiteindelijk wel weet dat het in de verkoop helemaal niet goed gaat. Als je een single uitbrengt, ja, heel weinig wordt er verkocht. Maar qua optredens, en dat is voor mij echt wel het belangrijkste, gaat het echt super, super goed. En ja, meer hoeft het ook niet te zijn voor mij. Ik ben heel gelukkig met wat er nu is. Het gaat allemaal heel vlot. En ja, ik ben een heel gelukkige vrouw. Tweede vraagje, met uw geluk veel te maken. Hoe is het met uw vriendje? Heel goed. En ik moet altijd heel veel doen om hem mee te krijgen. En vandaag is hij mee, maar ik ben hem al kwijtgespeeld. Dus ik ga subiet moeten beginnen zoeken waar hij ergens uithangt. Maar hij is er wel bij.